Meesken kennen hield hij langer thuiswijnen blauwen, maar het hoesde maar een beetje op onpast wordt. Je hoort wie er in Wolvergeer een informatiedag om de verschillende mogelijkheden der patiënten te litten. We zijn op leeftijd langzamerhand, tenminste 70 jaar, dat vind ik eigenlijk lekker opschieten. En we zijn eigenlijk wel van plan om zo lang mogelijk in het huis waar we nu wonen te blijven wonen. Dus we moeten ook eens even kijken hoe dan de mogelijkheden zijn om dat te realiseren. Als je het een keer nodig hebt, dan weet je tenminste de weg. Misschien met de tijd dat we dus aan een scootmobiel moeten of zo. Dan kunnen we Wolvergaal veilig maken. En zo komen de meeste mensen even delen op de scène wat er alweer mogelijk is. De dag is georganiseerd door vrijwilligers van thuiswonen.nu uit de dwarpen in de omjouwing van Wolvergeer. Die dwarpen binnen hut ontvergriezen. Je kunt voor jezelf een plan maken, al is het voor 5 of 10 jaar, dat je denkt, hé, nu ga ik dit jaar eens dat doen en ga ik dat jaar eens dat doen. Maar het is vooral, oriënteer je eerst op de mogelijkheden en maak keuzes en kijk dan wat ga je doen.